Een eenparige beweging is een beweging met een constante snelheid. Dit keer gaat het over een eenparige cirkelbeweging. Dus een cirkelbeweging met een constante snelheid. We gaan beginnen. Een draaimolen. Hij staat nu nog stil, maar het gaat zo meteen draaien. Aan jou de taak om te meten hoe lang de draaimolen over één rondje doet. Als je er nog niet helemaal klaar voor bent, dan druk je eerst even op pauze. Hier zie je de cirkelbeweging van bovenaf. De tijd die je zojuist hebt opgemeten wordt de omlooptijd genoemd. Het symbool is de hoofdletter T en, omdat het een gewone tijd is de eenheid de seconde. De gemeten omlooptijd zal ongeveer 14-15 seconden moeten zijn. Ik neem 14 seconden. Omlooptijd is de tijd nodig voor één ronde. Omgekeerd kan ook worden gevraagd hoeveel ronden is nodig voor 1 seconde? Wel, in 14 seconden 1 ronde, dus in 1 seconde 1 gedeeld door 14 en dat is 0,071 rondjes. Deze hoeveelheid wordt de frequentie genoemd. Symbool is de kleine letter f en eenheid is de hertz. Belangrijk is dat je ziet wat het verband is tussen de omlooptijd en de frequentie, namelijk je ziet net omgekeerd t is 1 gedeeld door f en f is 1 gedeeld door t. Je kon het niet zien, maar de straal van de draaimolen is 4 meter. Dus in 14 seconden wordt een rondje afgelegd die een straal heeft van 4 meter. Hoe groot is dan de snelheid? Probeer het eerst zelf uit te vogelen, dus klik eerst op pauze. Snelheid kun je bij een eenparige beweging berekenen door afstand te delen door de tijd. De afstand hier is de omtrek van een cirkel, dus 2 keer pi keer r, wat 25 meter geeft. En de tijd is de tijd voor één rondje, dus de omlooptijd die hier is 14 seconden. Samen geeft dat een snelheid van 1,8 meter per seconde. En deze snelheid wordt de baansnelheid genoemd. Baansnelheid is dus omtrek gedeeld door omlooptijd. Dus v is 2 pi r gedeeld door t. Of, omdat deelende t gelijk is aan f, kan ook worden geschreven 2 pi r f. We zetten de beweging even stil. Hoe kun je de snelheid in deze situatie tekenen? Snelheid is altijd gericht langs de baan. Dat betekent dus dat het evenwijdig is aan de raaklijn aan de baan. De lengte van een pijl is een maat voor de grootte van de snelheid. En de richting van een pijl geeft de richting van de snelheid aan. Snelheid heeft dus een grootte en een richting. En dit wordt aangegeven met een klein pijltje boven de v. En zo kan op iedere plek de snelheid worden weergegeven en getekend. We eindigen met een oefenopgave. Start eerst met opschrijven van alle relevante gegevens. Doe dit zelf, dus klik eerst op pauze. De gegevens zijn hier de straal en de omlooptijd. Maar let op dat de straal hier bestaat uit de straal van een draaimolen plus de 2 meter die de bankjes naar de buiten gaan bij het draaien. Dus 3,5 plus die 2 is dus samen 5,5 meter. De omlooptijd is natuurlijk gewoon 8 seconden. De vragen die hierbij horen zijn: wat is de frequentie en wat is de snelheid van één zo'n bankje? Eerst even de frequentie. Natuurlijk, ook hier klik eerst op pauze om het zelf te proberen. De
oplossing is puur het toepassen van het verband tussen frequentie en omlooptijd. Dus frequentie is 1 gedeeld door omlooptijd. 1 gedeeld door 8 is, let op de significantie, 0,13 hertz. Ook bij vraag B eerst weer even op pauze klikken. Baansnelheid is omtrek delen door omlooptijd. Dus het is puur een kwestie van invullen en je komt op 4,3 meter per seconde. Iets groter dan de draaimolen, maar een zweef is dan ook iets spectaculairder. Het zit er weer op. Nog even deze 3 vragen in je schrift zetten, beantwoorden en de volgende les meenemen. Ik reken erop.